Hallo beste vrienden, dat God jullie allen zegene in de naam van de Heer Jezus. En dat de Heilige Geest uw behoeftes tegemoet kan komen. En dat Hij u het dagelijkse brood kan geven. Goed. Ik was aan het mediteren over een boodschap van de Heer Jezus. En ik was ook aan het denken, of beter gezegd, ik was aan het denken over iets dat wij gisteren hebben gehoord. Toen een pastor van een bepaalde evangelische gemeente, daar in de deelstaat Pernambuco, hij pleegde zelfmoord. Een pastor, een getrouwde pastor, goed getrouwd, hij had 2 kinderen, maar hij verdroeg de pijn. Hij verdroeg de pijn van de bezorgdheid, de pijn van de ziel niet. En niet vele mensen kennen deze pijn. Alleen de mensen die lijden aan depressie weten waarom zij lijden aan die depressie. En deze man, hij pleegde zelfmoord. Hij nam deze drastische beslissing om zich van het leven te beroven. Waarom? Omdat hij ontzettend depressief was. En ik was aan het denken, mijn God, een pastor, een man van God, een man die aan de frontlinie van de strijd zou moeten staan. En mensen die depressief zijn zou moeten helpen. Hij deed hetzelfde als dat vele anderen hebben gedaan. En nu die nu naar mij kijkt, naar mij luistert, ik wil met u praten. U die depressief bent, u die zoveel bezorgdheden heeft, u bent leeg, u hoort stemmen, u ziet gedaantes, u haat de dag, u wilt alleen maar leven in de nacht, u wilt zich opsluiten in een donkere kamer, u zorgt niet voor uzelf, u zorgt niet voor uw lichaam, u heeft geen zin om te eten, om te drinken. U lijkt op iemand die verstoten werd door God. Misschien bevindt u zich in deze situatie. U voelt zich verstoten, in de steek gelaten door God. Maar ik wil dat u het volgende weet. Dat uw ziel heeft een onberekenbare prijs. Ik wil dat u begrijpt hoe waardevol uw ziel is. En de duivel weet hiervan. Het kwaad weet hiervan. Het kwaad weet van de waarde van uw ziel. En het kwaad probeert op alle mogelijke manieren uw leven mee te nemen naar de afgrond. Dus deze depressie, deze slapeloosheid, deze angsten, deze bezorgdheden, dit leven, deze innerlijke staat, deze kritische staat van uw innerlijk waarin u zich bevindt, die depressie genoemd wordt en waar er wetenschappelijk gesproken geen genezing voor bestaat. Maar er bestaat wel genezing voor diegenen die geloof hebben. En alleen vanwege het feit dat u nu gelinkt bent met ons, toont dat u geloof heeft. U heeft geloofd. Misschien is uw geloof zoals een hele kleine vlam. Het is zo klein dat u zich er niet eens van bewust bent hoe krachtig dit geloof is dat u heeft. En dat het in staat is om de situatie te veranderen waarin u zich bevindt. Wist u dat de Heer Jezus ook depressie had toen hij daar in Getsemane was? Wist u dat de Bijbel zegt dat de Heer Jezus, hij nam met zich mee Petrus, Jacobus en Johannes. En begon bedroefd en zeer angstig te worden.
Luister goed. De Heer Jezus werd bedroefd en zeer angstig. Toen zei hij tegen Petrus, Jacobus en Johannes: mijn ziel is zeer bedroefd tot de dood toe. De Heer Jezus zei dit tegen zijn discipelen. Mijn ziel is zeer bedroefd tot de dood toe. En dat is wat met u gebeurt. U die lijdt aan depressie. Het is ondraaglijk. Schenk aandacht, beste vriend. De Heer Jezus. De Heer Jezus, Hij maakte mee wat u meemaakt. De Heer Jezus, Hij leed ook aan al onze pijnen, aan al onze angsten, aan alle moeilijke situaties die wij meemaken. De Heer Jezus, voor Hem was het erger. Hij werd verbrijzeld. Hij werd verbrijzeld. Weet u, wanneer u een stuk vlees neemt en u maakt van dat vlees gehakt. Zo was het. In geestelijke zin werd de Heer Jezus verbrijzeld. Hij werd verbrijzeld omwille van onze zonden. Door onze zondes. Hij kwam perfect, puur, heilig, om onze zondes op zich te nemen, om met zich te dragen. Onze zondes, onze ziektes, onze overtredingen. Dus toen hij op het punt stond, fysiek gesproken, de zondes van de gehele mensheid, van het verleden, van destijds en van de toekomst op zich te nemen, toen riep hij bij zich deze 3 discipelen. En hij zei, mijn ziel is zeer bedroefd tot de dood toe. Dus hij stond op het punt gevangen genomen te worden, veroordeeld te worden, vernederd te worden, gemarteld te worden, uitgescholden te worden. Hij zou zijn kruis moeten nemen en hij zou gekruisigd worden. En in zijn binnenste, zijn lichaam zou verbrijzeld worden. Dus u die nu naar mij luistert en u die aan het lijden bent, tot op het punt om een eind te maken aan uw leven. U dient aan het volgende te denken. De Heer Jezus, Hij heeft al op zich genomen wat u nu meemaakt, waar u nu aan lijdt. Hij nam het op zich, zodat u niet zou lijden. En misschien zegt u, oké, bisschop. Goed, de Heer Jezus deed dit voor mij. Maar waarom ben ik aan het lijden? Waarom ben ik dan alsnog aan het lijden? Waarom ben ik dan alsnog angstig, bedroefd tot de dood toe? Waarom denk ik dan aan zelfmoord plegen? U denkt niet aan zelfmoord plegen of de gedachte om zelfmoord te plegen is een idee, een suggestie die de duivel in uw hoofd heeft geplaatst. Want hij kan uw leven niet nemen, maar hij kan het u wel suggereren om uw leven te vernietigen en een eind aan te maken, zodat uw ziel tot zijn beschikking zal zijn. Dat is het. Dus u bent aan het lijden. Deze kritische situatie die u meemaakt tot nu toe is iets duivels. Het is een geestelijk kwaad. Het is niet een fysiek kwaad. Als het een fysiek kwaad zou zijn geweest, dan zou er medicatie voor zijn. En zou u er genezen van worden. Maar het is een geestelijk kwaad. En aangezien het een geestelijk kwaad is, bestaat er ook een oplossing. Er bestaat ook een medicijn. En dit medicijn is het geloof dat u heeft. Ah, maar ik heb een klein geloof. Dat maakt niet uit. Ah, maar ik ben een spiritist, een evangelist, een katholiek, een moslim. Het maakt niet uit wat u bent. Het maakt niet uit wat u heeft gedaan. Het maakt niet uit welke zondes u heeft begaan. Wat belangrijk is dat de Heer Jezus, Hij leed al aan hetgeen waar u nu aan lijdt. En Hij leed nog meer dan dat.
dan u. Maar hij deed dat voor u, voor mij, voor ons allen, voor de gehele mensheid. En hij leed, zodat wij niet zouden lijden. Dus u heeft het recht om vrij te zijn van deze vloek. U heeft het recht. En schenk aandacht. Als wat ik zeg waar is, als wat ik zeg in feite de waarheid is, en als dit bewezen wordt door het woord van God, dan zal ik nu voor u bidden en u zult vrij worden van deze vloek. Want gelooft u, u heeft geloof, misschien klein, maar u heeft geloof. En als u uw geloof zal verenigen met mijn geloof, dan zal ons geloof deze vloek verbreken, overwinnen, die u draagt in uw binnenste. Gelooft u? Heeft u geloof om deze beslissing nu te nemen, op dit moment? Ongeacht het tijdstip nu. Maar wij zullen ons geloof verenigen op dit moment. En u zult het volgende doen. Slechts één ding. Neem een beker met water of een glas met water en plaats het dicht bij u. Hou het dicht bij u. Ga naar een rustige plaats en laten wij ons geloof verenigen. Ga naar een plaats waar u alleen zult zijn. U en de beker met het water. Dit water representeert de Heilige Geest. Het symboliseert de Heilige Geest. De Heer Jezus zei dat diegene die zal drinken van het water dat ik hem geef, dit water zal in hem worden tot een bron van leven. Dus meteen na het gebed zult u drinken van dit water, daar waar u bent. En dit water zal uw verstand veranderen, uw innerlijk veranderen. Het zal deze situatie, deze vloek genaamd depressie, transformeren. Het zal getransformeerd worden in een ander leven. Laten we dan met God praten. Ik geef alleen een moment zodat u het water kan nemen en het dicht bij u kan houden. En laten wij samen met God praten in de naam van de Heer Jezus. Als u al klaar bent, ik ben ook klaar om samen in de aanwezigheid van God te komen. De Heer Jezus zei zo, als 2 of 3 mensen eenparig iets vaststellen hier op de aarde, dan zal het ook vastgesteld zijn in de hemel. Gelooft u daarin? Dus u en ik, dat is genoeg, zodat God dit gebed zal beantwoorden, dat we nu zullen opzeggen. In de naam van de Heer Jezus, mijn geliefde Vader. Alleen u, Heer, weet wat deze mensen meemaken. Wij zijn hier nu met het geloof gebaseerd op uw woord, op uw beloftes. Wij geloven in uw beloftes. U zei, Heer, dat als 2 of meer mensen eenparig iets vaststellen hier op de aarde, zal het ook vastgesteld zijn in de hemel. Dus daar in de hemel zal vastgesteld worden wat hier op aarde wordt vastgesteld. En wat wij nu vaststellen op dit moment is precies de bevrijding van deze persoon. Dat deze vloek genaamd depressie, dat deze geest van depressie, dat dit slechte gevoel, dat de wens om te sterven vanwege dit kwaad. Ik vraag u nu, Heer, in de naam van de Heer Jezus, hoor onze aanroeping. Neig uw oren, o Heer, om de smeking van in ieder van ons te horen. Want op dit moment roepen wij u aan. Ik verenig mijn geloof met het geloof van deze persoon. En ik vraag u om deze persoon te bevrijden van deze boze kracht van de hel. Die deze persoon doet denken dat het leven het niet waard is. Die deze persoon doet denken dat er geen oplossing bestaat. Maar dat op dit moment in de naam van de Heer Jezus
De geest van depressie die werkt in dit leven. Ik ruk jou nu uit dit leven. Ik geef nu een bevel dat de geest van de hel, die heeft gewerkt door middel van deze depressie. Deze satanische stem die deze persoon heeft geleid tot de gedachte om zelfmoord te plegen, wordt nu bestraft, wordt nu vastgebonden. Deze boze geesten worden nu verwijderd. Alle boze krachten, alle vloeken, de depressie, wordt nu vrij, beste vriend, beste vriendin. Op dit moment, wordt nu vrij door de naam, door het woord, door de geest van onze Heer Jezus Christus. En wie gelooft zegt amen en God zij dank. Ontvang vrede daar waar u bent. Ontvang vrede. Ontvang vrede. De vrede in uw geest. Ontvang deze vrede. En begin met een nieuw leven vanaf vandaag. God is met u, beste vriend, beste vriendin. Als u verlangt naar meer hulp. Ik denk dat u naar een universele kerk zou kunnen gaan. En daar een pastor, een assistent-pastor, een helper of een helpster zou kunnen benaderen. En kan praten met die persoon. Of als u zelf iemand kent van de universele kerk die dicht bij u woont, praat met die persoon. Want na dit gebed bent u vrij. Vrij van deze vloek. Maar u dient begeleid te worden om te weten wat te doen, zodat u deze bevrijding kunt behouden. Later vandaag zal ik daar in de tempel van Salomon zijn, om 8 uur. Als u meer hulp wilt ontvangen, dan bent u van harte welkom. Want daar zullen er mensen zijn die gratis tot uw beschikking zullen staan om u te begeleiden, om u te helpen. Goed, de Heer Jezus, Hij heeft uw ziel al gekocht. En uw ziel is van Hem, vanaf het moment dat u in Hem gelooft en uw ziel aan Hem overgeeft. God zegene u en tot morgen in de naam van de Heer Jezus. Amen.